Hello, I got a bar kind of video. I got a bar super video. Down to a bar play video. Berachmo. Atemo tipo. No, bakan. Benachmo mutan natu. Okay. And I got a berachmo by way natu. But the normal tipo my. I got a bar by way cray. Done. Watch the video. Okay, bakan no beer. Dan bedah berlaku memulai dan terutama ia no siapa pun bye mesa bedah kerajaan akan bye bedah bye biar tak kerajaan dan akan membayar berlaku memulai kerajaan dan dia yang twee zes het bye mesa bedah kerajaan Sure, dan ik ga een bijpraat mee naar de man. Kom oké, dan ik ga een praat mee naar de krijgen. Zie je nou? Hij nou weer bij lekker benauwd krijgen. Hij bij weer dan krijgen. Hij kan me mee bezagen krijgen. Dan hij bij krijgen bij dat die. En ik maar hij gaat mooi missie. En dan gaan we lekker mooi krijgen. Bij dat die mensen. Ik heb zo'n bij dan ik heb een mooie bezak met atemo tipo krijgen. Alright video. Je ziet, dan pakken we naartoe. En dan ben je een tipo bereiken. Pakken we nog weer met wat we nog krijgen. Wat zie je? Pakken krijgen we naar de bij pakken krijgen. Dan gaan we recht op krijgen. Wat we hebben mooie krijgen met bij weer te krijgen. Pakken. Ik heb 10, 4, 1, 6, 8. En dan gaan bij pakken. Dan gaan we op een baan nou 3, 6 nou. En bij weer dan nou nog een keer aan. En dan pakken nog een gebeurte. En ik heb een bij weer dan met atemo type recht kom krijgen. Dan heb ik mijn naam. Van recht komen krijgen. Dan gaan we onze mee toe gaan. Dan gaan we bij goed bij jou gaan krijgen. Dan ik heb een atemo. Dan gaan type bij mooi van je krijgen. Op een piep van onze mee toe.